De ultieme vrijheid. Niemand die mij mist. Al zou ik naar het einde van de wereld gaan, niemand die mij mist. Al zou ik met iedere gek meegaan, niemand die mij mist. Al zou ik me helemaal klemzuipen en in een coma wegzinken, niemand die mij mist. Al zou ik maanden doodziek in bed liggen, niemand die mij mist. Al zou ik nooit meer ergens verschijnen, niemand die mij mist. Al zou ik nooit meer iets van me laten horen, niemand die mij mist. Al zou ik geen rekening betalen, niemand die mij mist. Al zou ik ergens dood in een greppel liggen, niemand die mij mist. Als levende reeds integraal deel van het schimmelrijk, doorzichtig als iets waar men zo doorheen loopt, als iets wat er niet is, wat er niet is geweest, waarvan niemand zich afvraagt of het er ooit is geweest. De ultieme vrijheid. Voor wie mij nog niet kent. Ik ben een uienpelster. Ik ontkleed ze tot op hun bot, maar vang slechts bot, want er is niets. Het is om te huilen, maar mijn ogen staan droog al zo lang. Ik ben een messenwerpster met een vlijmscherpe waarheid. Op alle punten van de draaischijf van het zelfbedrog gooi ik blindelings raak. De splinters vliegen in het rond en verwonden vooral mezelf. Draken die me giftige dingen influisteren, laat ik gaan, mits ze me verder met rust laten. Maar ik zal ze doden als het moet. Mijn lans is binnen handbereik. Het bluswater staat altijd klaar. Ik staar in de mist en peil haar dikte. Ik staar in de duisternis en peil haar met de snelheid van het licht. Ik staar in afgronden en peil hun diepte. Ik staar in de leegte en peil haar oneindigheid. Ik laat de woorden komen en slingeren ze de wereld in. Ongeacht in welke richting, ongeacht wie ze opvangt, ongeacht hoe ze worden ontvangen, ongeacht of ze worden ontvangen. Een soort klein tweeluidje. Het eerste heet dingen waar ik nooit over moet spreken. Over die keer van mijn zoveelste afwijzing, dat ik ga twijfelen aan de waarde van mijn parel, dat ik me ga schamen voor mijn gaven. Over dat feest waar ik was en ik me dood verveelde te midden van mijn vrienden, waar ik me nu vertwijfeld begin af te vragen of dit wel vrienden zijn. Over dat ik het eigenlijk niet zonder chemische hulpmiddelen kan stellen en daar desondanks van afzie en probeer de alledaagse grauwheid maar te aanvaarden. Over dat ik een oude zieke man in de steek liet terwijl hij mij toen het hardst nodig had, omdat mijn vrijheid me dierbaarder leek dan wat dan ook. Echter, het meest van al, over dat ik van niemand meer kan houden en dat ook niet meer wil, omdat mij is gebleken dat de liefde een valkuil is, een fuik of misschien wel een zwart gat. Deel 2, het zwarte gat. Verstikkende ruimte, opeengeperste materie, geperverteerde eeuwigheid, zwaar, zo zwaar, dat ik wens dat ik dood was. Ooit was ik het stralende middelpunt, heerseres over de planeten. Ik hield ze in hun baan, ik hield ze in mijn ban. Alles draaide om mij. Ik schonk het leven aan wie ik maar wilde. Licht en warmte zijn mijn wezen. Maar nu, mijt mij. Alles in mijn buurt wordt genadeloos naar binnen gezogen door mijn dodelijke aantrekkingskracht. Ik, ooit een godin, nu van fataal. Ja, ze heeft er niet veel de aandacht getrokken. M.A. ter Haar.